jij in hemelsnaam gedaan vandaag? Veel gedraaid, gekeerd, geremd. Het is ongelooflijk hectisch de Amstel Gold Race. Ik weet eigenlijk niet goed hoe ik op het einde nog tot die kopgroep raak. Besef jij het al wat jij hebt gedaan? Want wat hier gebeurde vandaag is denk ik toch wel heel speciaal. Ja, zeker. Het besef moet nog doordringen denk ik. Maar het is ongelooflijk dat ik die wedstrijd nog kan winnen. Ik heb het al een paar keer gezegd. Maar ja, het moment dat we de laatste ronde ingaan met die achtervolgende groep, denk ik niet dat er iemand nog in winst gelooft. Alle grote namen zaten ook van voor in die kopgroep. En, ja, ik merkte dat ik nog wel goede benen had, maar je moet dan wel het geluk hebben om met een goede groep te kunnen vertrekken. En, wij kunnen nog net met 5 wegrijden voor de Bemelberg en ja, dat begon gelijk goed te draaien. Uiteindelijk met een sprint van, ik denk 400-500 meter, trek je hem nog over de streep. Ja, wat gaat er dan door je heen als je die streep als eerste passeert? Ja, ik kon niet geloven dat ik er als eerste over ging. Ik denk dat ik van 600 meter al op kop aan het rijden was en niemand wou meer overnemen. Ja, ik heb gewoon alles of niks gespeeld en ik ben op 300-400 meter ben ik gewoon vol aangegaan. En ik heb het geluk dat het schuim in Davis dat ik het nog kon houden tot de meet. En nu, vanavond, hoe gaan we dit vieren? Dat weet ik niet. Met lekker eten en een drankje erbij, denk ik. Dankjewel.